zondag van de Advent. De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die dagen reisde Maria met spoed naar het bergland, naar een stad in Juda. Ze ging het huis van Zacharias binnen en groette Elisabeth. Zodra Elisabeth de groet van Maria hoorde, sprong het kind op in haar schoot. Elisabeth werd vervuld met de Heilige Geest en riep met luide stem: Gij zijt gezegend onder de vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw schoot. Waaraan heb ik het te danken dat de moeder van mijn Heer naar mij toekomt? Zie, zodra ik uw groet hoorde, sprong het kind van vreugde op in mijn schoot. Zalig zij die geloofd heeft dat tot vervulling zal komen wat daar vanwege de Heer gezegd is. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Fijn dat u ook deze vierde zondag weer van de Advent naar ons kijkt. U ziet daar opzij van mij de Adventskransje, een heel gestileerde krans. 4 kaarsjes branden. Deze week wacht ons weer kerstavond en kerstmorgen. Prachtig feest waarin datgene wat ons beloofd is door de tijden heen ook inderdaad in vervulling mag komen. En daar heb je het weer van wat doe je daarmee als je weet dat Jezus naar ons toegekomen is. Het is ons verteld en dan ga je lezen. Dan ga je lezen over dat leven van Jezus. Wat betekent dat? En wat kan ik daarmee doen in mijn leven? En dat horen we ook weer terug in die eerste lezing waar de profeet Micha het volgende zegt. Die is ook alweer dat geloof, die verwachting van hem, handen en voeten aan het geven. Dit zegt de Heer, zo schrijft hij: Gij Bethlehem, Ephrata, het kleinste onder Judas geslachten. Uit u zal geboren worden hij die over Israël moet heersen. In het verre verleden ligt zijn oorsprong, in lang vervlogen dagen. Daarom zal de Heer hen niet langer overlaten aan hun lot, dan tot de tijd dat de moeder haar kind gebaard heeft. Dan komt de rest van zijn broeders weer samen met de zonen van Israël, dan neemt hij de macht in handen en zal hen hoeden door de kracht van de Heer. Door de verheven naam van de Heer, zijn God, in veiligheid zullen zij wonen, omdat zijn macht zal reiken tot aan het uiteinde der aarde. Hij zal een man van vrede zijn. En als je dat zo hoort, dan heeft dat hele diepe betekenis. Als je dat leven van Jezus bekijkt, dan komt hij ook machthebbers tegen die hun eigen wil doen. En eigenlijk zegt Jezus daartegen: daar kom je niet mee weg als je een keer sterft en bij ons hierboven voor de lamp gehouden wordt. Hier bij zo'n opname heb je ook een hele lamp die schijnt op je. En wij ook, wij worden heerlijk door onze God tegen de lamp gehouden als we bovenaan komen. En dat is dus dat wat hier naar ons toe komt in die lezing. Die Heer, die zal ons niet langer aan ons lot overlaten. En dat betekent als we ons tot hem keren, eigenlijk aan hem vast blijven plakken ons leven, dan zal hij ervoor zorgen dat als er een lamp achter onze ziel wordt gezet, dat die dan heel rein is. En dat is gewoon wonderlijk en prachtig. En dat wordt ook verwoord in die brief aan de Hebreeën van Paulus. Broeders en zusters, als Christus in de wereld komt, zegt hij tot de Vader: slachtoffers en gaven heb gij niet gewild, maar gij hebt mij een lichaam bereid. Brandoffers en zoenoffers konden u niet behagen. Toen zei ik: hier ben ik. Zoals er in de boekrol over mij geschreven staat: ik ben gekomen, God, om uw wil te doen. Eerst zegt hij dus: slachtoffers en gaven, brandoffers en zoenoffers heb gij niet gewild, die konden u niet behagen, hoewel de wet voorschrijft dat ze gebracht moeten worden. En dan zegt hij: hier ben ik ben gekomen om uw wil te doen. Hij schaft dus het eerste af om het tweede te laten gelden. Door die wil zijn wij geheiligd.
eens en voor altijd, door het offer van het lichaam van Jezus Christus. Wat hier dus zo mooi in staat, dat is, het gaat niet om de buitenkant, offers, brandoffers, dat kun je allemaal zo spectaculair maken als je wilt, maar waar is jouw hart? Is dat meer bij die offers of bij diegene waarvoor je offert? En dus Jezus die heeft dat helemaal eigenlijk naar binnen gekeerd, dat geloof van ons. Breng dat in jouw hart. En dat hoor je ook Ambrosius, de bekende heilige van Milaan, die in 339 tot 397 leefde. Die schrijft zo: Vader, verleen ons wijsheid om u te herkennen in ons hart. Ijver om u te zoeken, geduld om op u te wachten, een hart om over u na te denken en een leven om u te verkondigen. In de kracht van de Geest, door onze Heer Jezus Christus. Amen. En daar zit ook weer die verinnerlijk in. En Simone Pacot, dat was een advocaat en ook een geestelijk schrijfster, die schrijft als volgt: de liefde die God voor ons heeft, gaat ons voor. Hij zoekt ons en wij worden gevonden. Hij is de eerste. Wat heeft het voor nut dat wij ons uitputten om bij God te komen, terwijl Hij degene is die er maar niet in slaagt ons te bereiken? Hij wacht net zo lang tot wij ons laten raken. Altijd neemt Hij het initiatief. En dat maakt van mij zo'n heerlijke katholiek, want daar zijn we bijzonder in deze wereld. Wij hoeven niet God te gaan zoeken, wij hoeven Hem maar naar ons toe laten te komen. Dat is zo heerlijk. Dat is een passieve, actieve houding. Zo van, kom maar, ik laat mij door jou vinden en kom maar fijn naar mij toe. Ook in dat kerstfeest. En ik hoop dat u fijn een weg naar de kerk weet te vinden. Als dat niet lukt, daar wordt altijd voor u gebeden voor de mensen die het niet lukt om naar de kerk te komen. En dat u ook mag genieten van die mooie kerststallen die overal weer in die kerken zijn neergezet om dat hart van ons te raken. En daarom bid ik voor u om bescherming, kracht, geduld, wijsheid en om een goede gezondheid. Hele fijne gezegende kerstdagen en als God leeft, tot de volgende keer.